Ja, die vrouw is mee wordt voor de 27e keer keerst in prachtig Weidem. Weidem markeert zich de Kuip van Weidem. Hoe zeker dat maar mooi wordt? Zon overgoten. Jongens, nog een geweldig applaus. Nog een keer heeft de PC keert. Nou afskiën. Hoe weer is de laatste keer? Ik heb heel erg genoten voor het eerst. Nou, een jonge keer eerste omloop en dit weer de eerste omloop. Maar ik heb nou voor het eerst echt genoten. Een leerling voor mij wie erbij en nou, dat is machtig. Ja, ja en dan van zo'n leervriendin, dus ga je dit al. God, ik ben het jaar goed aan. Ja, dat is fantastisch. Jo, waren er stonden bij? Jazeker, wij zijn zeer geïnteresseerd. wij zijn, hoe heet dat? Friesen om Uttens. Wij zijn net in Friesland, wij zijn in Drenthe. Maar we zitten hier nog met de caravan en ik heb vroeger zelf weggekeerd. Wij gaan jong naar het 4 jaar in Drilst. Wij gaan naar het alle koetsjes hebben, jongen. Dus we houden alles wat we, dat houdt weer een binding met vroeger. Het is ongelooflijk spannend uit die sjoggen naar de partij tussen nummer 3 en 4. Joukie Cuperus, Feikje Bouwhuis, Harmke Siegersmats en Sanne Velsma, Mariske Hoogland en Anke Marije Pomstra. Die partij die duurt ongeveer ondertussen al 85 minuten. Want het is 4 weersen gelijk en 4 gelijk. Natuurlijk is dat dit typisch een partij is tussen Joukie Cuperus en Sanne Velsma, waarin alles aan de Telegraaf commercieel en werkelijk kan het kwartje dan uitploft. Ik zou het absoluut net weten. Je hebt er voor de finale van maken, zo lijkt het wel. Nou, dat is spannend genoeg, nee. Dit weer echt, ja, dit weer gelijkwaardig en moest knakken voor elke punt. Dat hebben we die in en dat is voor ons goed uitpakt. Want ik zou de andere kant op in. En een fantastische keersdag. Ja, en we beginnen er, dus dat kan het beter.